op het moment dat je met andere mensen gaat werken, als je dingen gaat uitbesteden, dat je een team gaat opbouwen omdat je gewoon veel meer gedaan wil krijgen, dan zijn er een aantal dingen waar je rekening mee moet houden. En één is natuurlijk dat je met de beste mensen gaat werken. Middelmaat moet je gewoon niet meer doen, want wat je gaat ervaren als je met mensen gaat werken en die mensen zijn niet goed, die zitten niet op jouw niveau, misschien wel niet hoger dan als jouw niveau, want daar moet je natuurlijk naartoe. Wat je gaat ervaren is als je met mensen gaat werken die niet goed zijn, dat gaat je veel energie kosten en uiteindelijk gaat je heel veel tijd kosten en misschien ook wel heel veel geld kosten. Er is een mooie theorie en die theorie komt uit het boek Top Grading van Brandon Smart of Brad Smart, een van de twee. En in Top Grading heeft hij het over A-players, B-players en C-players. Een A-player is een topper. Een A-player is iemand die gewoon hard werkt, productief is, veel gedaan krijgt, niet zeurt, goede mindset, positief is, hoog niveau is, dus heel veel goede eigenschappen. En dat is een persoon waar het heerlijk mee is om samen te werken. Dus dat is een A-player. Dan heb je nog B-players. En een B-player is iemand die het allemaal wel prima doet en allemaal wel oké doet, maar je moet precies zeggen hoe ze het doen. En als je het anders zegt, of dat ze bang zijn om bepaalde stappen te zetten, dus als je het iets anders zegt, dat ze het precies weer anders gaan doen of wat dan ook. Je hebt gewoon mensen nodig die echt nadenken en B-players die doen precies wat er hun verteld wordt, maar meer ook niet en het is niet top en ja, dat is natuurlijk lastig. En dan heb je nog C-players en C-players, nou je kent ze wel, dat zijn mensen die energie kosten, dat zijn de energievampieren, dat zijn de mensen die er uiteindelijk voor zorgen dat het de energieniveau naar beneden gaat, dat mensen chagrijnig worden. Je kent het wel op feestjes, je bent op een feestje met een groepje, heb je een leuk gesprek en dan komt iemand bij en die begint te zeiken over de economie of over de buitenlanders, over dit of over dat. Er zijn vaak mensen die het ook leuk vinden om te zeiken over de politiek bijvoorbeeld. Dus je hebt A-players, B-players en C-players. A-players, toppers, geven je energie, die zijn echt vooruitstrevend en willen knallen. B-players, een beetje gemiddeld, een beetje lager dan gemiddeld. En dan heb je C-players en die kosten gewoon energie en die mensen kunnen ervoor zorgen dat alle energie gewoon naar beneden wordt gehaald van een hele groep bijvoorbeeld. En wat hier belangrijk bij is, want dit snap je wel, weet je, A-players, B-players, C-players. Maar wat hier belangrijk bij is, dat, en dat vind ik een geniale uitspraak, dat is een uitspraak die ik me altijd goed heb onthouden, is C-players make A-players B-players. En dat is natuurlijk het allerlaatste wat je moet willen. Dus mijn advies aan jou is om alleen maar met toppers te werken, alleen maar met A-players en daardoor zul je zien dat je veel meer gedaan krijgt, dat je echt bergen kunt gaan verzetten. Maar je gaat ook ervaren als je met C-players werkt, dat die bergen ineens heuveltjes worden en misschien uiteindelijk wel drempels gaan worden. Dus C-players make A-players B-players.